Marion Visser scoort 1-0. En de stand is weer gelijk. 1-2 door Janine van Spiek. Door Fleur Hoek. Door Marijn van der Goorberg. Door Marion Visser. Zes door Denlip. Vijf, 7. 5-8 door Marvin Tonen. Door Chris van Haren. Door Femke Faber. 7-11 door Fleur Hoek. 8-11 door Menno Russen. 8-12 door Marijn van der Voorberg. André komt op stoom, brengt de stand op 10-12. Maar een verhoor in de tactiek van LWODK verdedigend.
12-13 door Dennis Brunt. 12-14 door Fleur Hoek, haar derde doelpunt. Twaalf 15 door Romy Teunissen. Dertien 16 door André Zwart. 13-17 door Fleur Hoek. Vijftien 18, vijfde doelpunt van Fleur Hoek. Zestien 18 door André Zwart. Zestien 19. Van André Zwart, die de toekomst de treffer van Erwin Zwart in Dortmund shirt. 20-19 door Erwin Zwart. Gaan binnen. Er zit nog een goede 12 minuten op de klok. Dus het echt al direct bij de league is. Maar nog een schotje. De wedstrijd 20-20 door Bob Gerritsen. 21-20 door André Zwart. Wissel met DVO. ...23-21 door Bob Gerritsen. 24-21 door André Zwart. 24-22 Fleur Hoek. 25-22 Menno Russen. ...25-23 door Janine Rusby.
25-23. Door André Zwart. 26-24 door Dennis Brut. 26-25 Bob Gerritsen. De stand is weer gelijk, 26-26. Van Haren is weer terug in het veld. Door André Zwart. Zijn tiende doelpunt. 27-27 door Fleur Hoek. Voor DBO, het is een wedstrijd die heen en weer golven. Daar Brutte komt en mist weer. Aan beide kanten maakt deze. En de goal voor DBO. 27-29 door Marijn van der Voorberg. 28-29 door André Zwart. Deze wedstrijd, er staan 28-29. De tromraak is van André Zwart. Hij wordt verdedigend van Kies Liekert, maar de scheidsrechter jou een overtreding van André Zwart. Werkelijk van DWO. 28-29. En DWO, ja, die kent het hen daar keren. Maar de teleurstelling die is net te beschrijven hier op een gedicht.